Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik kreeg een vraag binnen en naar aanleiding van die vraag deze video. En eigenlijk was de vraag, wat is een goede broker voor beleggen in crypto's, edelmetalen en aandelen? En ik wil eigenlijk even een stapje terugmaken voordat ik een antwoord ga geven. Want diegene wilde weten of een bepaalde broker dan interessant was. Nou is het zo, een van de beste manieren om geld te verdienen, echt een fantastische manier, is om een broker te worden. Een partij die zorgt voor de handel op de beurs. En dat kan zijn in edelmetalen, kan zijn in aandelen, kan zijn in crypto's. Maar als je het voor elkaar krijgt om duizenden, tienduizenden of honderdduizenden mensen op jouw netwerk te laten handelen, ja, dan loop je gigantisch binnen. En de reden is heel simpel. Iedere transactie levert je dan een klein beetje van de omzet op. En al is het maar 0,25%, sommige transacties gaan over letterlijk miljoenen. Je zal maar de broker zijn via wie Tesla heeft gewerkt. Die hebben voor 2,5 miljard aan bitcoins gekocht. Ja, al blijft er maar 0,25% van over. Het is wel leuk voor die broker. Nou, dus een van de beste methodes om dus geld te verdienen is om broker te worden. Nou, vandaar dat we dus zien dat er ongelooflijk veel brokers zijn ontstaan. En een van die brokers is Bitpanda. En dan denk je, oh, dat is vast een Chinees bedrijf. Nee, het is een Oostenrijks bedrijf. En ik kreeg dus de vraag, is dat een interessante broker? Nou, en wat mij direct al opviel, was dat ze een fors bedrag vroegen per transactie. Als je een gewoon account opent en je bent een beginner en je doet verder geen extra abonnementen afnemen, betaal je, ik dacht, 1,49% per transactie. Dat is hoog. Nou, en dan is de vraag, is dat te hoog? Nou, dat is eventjes het punt. Ik heb bijvoorbeeld voor mijn aandelenbeleggingen heb ik een account bij een Nederlandse broker waarvan ook een Amerikaanse versie bestaat. Toch betaal ik nu 5 keer meer en ik ben daar tevreden over. De reden is, ik kan die Nederlandse broker echt bellen en vragen om mij bepaalde dingen te helpen. Als ik iets speciaals wil doen, dan kan ik gewoon bellen en ze nemen de telefoon op. Bij die Amerikaanse broker is dat niet het geval. Dan kom ik in de wacht en moet ik een uur wachten. En een uur wachten is behoorlijk duur. Dan ben ik eigenlijk snel duurder uit dan dat ik gewoon bij die Nederlandse broker zit en even snel bel en het antwoord weet. Dus vandaar dat het wel een afweging is. Bij Bitpanda is het zo dat het een heel helder en duidelijk platform is. Maar het is dus wel duur. Je betaalt daar wel voor. Nou, en dan is er ook een pro-versie en dan betaal je veel minder. Maar dan moet je een abonnement op betalen. Dus dat zijn dan punten ter afweging. Nou is het zo, waarom is Bitpanda zo duur? Nou, een van de redenen is natuurlijk omdat ze veel geld willen verdienen. Niks mis mee. Een andere reden is, ze geven eigenlijk 20% van die omzet geven ze al weg aan affiliates. Nou, en ik zou een affiliate kunnen worden. Ik ben dat nog niet, maar ik zou een affiliate kunnen worden. En op het moment dat jij dan een rekening opent via mijn link, dan krijg ik dus 20% van de revenue die jij voor hun oplevert, die krijg ik. Dus zij verdienen dan maar 80%. Nou, dat is ook een reden waardoor het wat duurder is geworden. Want het moet wel betaald worden. Ja, je kan natuurlijk wel zeggen, ja, 1,49%, ik ga dat wat goedkoper maken. Ja, dat kan, maar krijg je dan nog klanten? Want het zijn juist affiliates die klanten aanbrengen. En dan kan je zeggen, ja, waarom zou je die affiliates betalen? Ja, het alternatief is dat je gewoon advertentieruimte koopt in kranten en dergelijke. En dat is nog veel duurder en je weet niet of het effectief is. Want een affiliate betaal je alleen maar over omzet die daadwerkelijk gemaakt is via die affiliate. Maar als je een advertentie zet in een krant of op televisie, dan is maar de vraag of daar omzet uitkomt. En hoe duur is dat dan? Dus wat dat betreft is het in alle gevallen zo dat ze geld kwijt zijn. En dat weten ze. Nou, er zijn er natuurlijk altijd prijsvechters. En dat is maar net wat wil je. Maar vaak is het zo dat bij de prijsvechters, die echt een heel laag prijs vragen, dat je dan veel meer zelf moet doen. En bij de pro-versie ook. Ja, dan moet je veel meer zelf ingeven. En het is dus de vraag of je aan het eind van de rit, onder de streep, goedkoper uit bent
op het moment dat jij zelf veel meer doet. Als je er heel veel verstand van hebt, dan denk ik dat dat kan. Maar als je als beginner al direct zegt, oh, ik ga voor die pro-versie, want dan ben ik lekker goedkoper uit. Dan is het maar de vraag of dat zo is, want dan ga je mogelijk fouten maken. Dus nou, dat is dus eventjes van belang. Nou is het even zo, is dat Bitpanda een goede broker? Ja, zover als ik weet wel. Het is onder Europees recht valt het. Het is een Oostenrijks bedrijf, dus het valt onder de EU. En dat is positief. Maar als ik kijk naar de AFM in Nederland, waar die op letten is of dat jij het adres goed hebt geschreven. Maar of alles helemaal in orde is, ja, uiteindelijk gaan ze dat wel na. Maar vaak reageren ze pas jaren nadat er al fouten zijn geconstateerd. Dus het is geen garantie dat het goed zit. Het is een garantie dat ze in de aanvraag voor hun vergunning geen taalfout hebben gemaakt. Dus in die zin moet ik wel zeggen dat zo'n EU-vergunning niet betekent dat het dus geen fraude is. Heb ik aanwijzingen ervoor dat het fraude zou zijn? Nee, dat heb ik niet. Dus in die zin, ik ga vanuit dat het een goede aanbieder is. Maar ja, het is maar net wat je wil. Het is een dure aanbieder, maar Coinbase is ook een dure aanbieder. Maar ja, die hebben er dan voor gekozen om naar de beurs te gaan. Gigantisch duur is dat. Als je alleen al weet hoeveel de banken vragen om jou naar de beurs te helpen. En de beursnotering, hoeveel dat kost. En dat moet allemaal betaald worden. Ja, dat wordt dus betaald vanuit die provisie die mensen de klanten opleveren. Dus in die zin, ja, je betaalt overal voor. En de grote aanbieders, die zijn groot geworden omdat ze daar veel geld voor over hadden. Maar het zijn vaak ook de duurdere aanbieders dan. En pas later, als ze die klanten hebben, dan kunnen ze gaan knippen. Dan kunnen ze zeggen, oh, nou, we stoppen met affiliates of we gaan ze minder uitkeren. Hè? Maar dat is dan als ze dat marktaandeel eenmaal hebben. En ja, dat is een strijd die ze dan gaan voeren. En ze willen ook geen slechte naam in de markt krijgen. Dus het blijft een beetje afwegen of wat. Nou, voor jou van belang, wat wil ik precies? Wil ik een aandelen beleggen? Wil ik edelmetalen? Wil ik crypto's? Hoeveel wil ik gaan beleggen? Wil ik actief beleggen of wil ik dat niet? En dat is dus de afweging. Als je heel erg actief bent en erin druit, dan is een lage prijs per transactie is wel interessant. Ben je meer van, nou ja, ik koop en ik laat het lekker staan. Ja, of je dan een keer 1 euro betaalt per transactie of 5 euro, wat boeit het? Dat blijft toch maar staan. Dus dat is dan even iets waar je ook naar kan kijken. Van wat voor belegger ben ik? Er is dus niet een one size fits all mogelijkheid. Het is niet zo dat één broker voor iedereen perfect is. En dus daar moet je ook naar kijken, wat ben ik voor belegger? Wat zoek ik? En ben ik dan echt wel zo actief in iets? En in een bepaald verhaal. Als je edelmetalen koopt om ze te bewaren, dat doe ik. Ik koop een paar keer en 1 keer per maand eigenlijk. En dat hou ik gewoon vast. Ja, nou, dat is 12 keer per jaar koop ik wat. Dus er zijn nog niet ongelooflijk veel transacties. En op het moment dat je zegt, ja, ik koop en verkoop en ik ga erin in treden, is dat wat anders. Nou, in crypto's denk ik dat je wat actiever gaat zijn. Nou, dan is het ook de vraag, vind je het belangrijk dat je op één plek met van alles nog bezig kan zijn? Of heb je daar aparte plekken voor? Ik heb mijn aandelenbeleggingen echt apart, hoor. Die wil ik echt apart hebben. En ik heb dus ook mijn crypto's apart. En ja, nou ja, crypto's heb ik niet zo heel veel meer, hoor. Laat het duidelijk zijn. Dat is, ja, iets wat ik als grapje zie. Maar mijn basis is toch wel echt die aandelenportefeuille. Ja, en ik heb mijn edelmetalen ook apart. Dat hoeft niet bij mijn tradingportefeuille erbij. Dus het is net wat je zoekt. En daar kan ik je geen antwoord op geven wat beter is, want dat ligt puur aan wat jij wil. Wil je daartussen schuiven? Wil je er actief in zijn? Ja, dat is maar net wat jij zoekt en daar zou je dus zelf je weg in moeten vinden. Ja, wat ik zelf altijd doe op het moment dat ik een broker vind, waar ik denk, oh, daar heb ik interesse in, laat ik zo zeggen. Ik ga ook op internet kijken naar de reviews en dan moet je enorm uitkijken van wat voor review lees ik hier. Ja, op het moment dat je een review leest van iemand die ook affiliate is. Ja, natuurlijk is dat positief. Hij is affiliate. Je zou je naam toch niet te grabbel gooien met een bedrijf waarvan je geen vertrouwen hebt. Dus natuurlijk is die positief. Op het moment dat ik een review lees van iemand die anoniem is en die is aan het afgeven op zo'n bedrijf. Ja, daar heb ik niet zoveel aan. Ik kan dat niet nagaan. Het kan een concurrent zijn die probeert af te zeiken. Dus dat zijn allemaal afwegingen om te kijken, ja, hoeveel waarde heeft iets. En
Ja, hoe belangrijk is een affiliate? Als het iemand is waarvan ik zeg, ja, die ken ik niet, daar heb ik nog nooit een website van gezien. Ja, zo'n affiliate is anoniem. Ook dat is natuurlijk makkelijk, hè? Je bent dan eigenlijk een anonieme persoon en je probeert geld te verdienen. Ja, dan ben je wel positief. Maar op het moment dat iemand een belangrijke website heeft en dan affiliate wordt, ja, die heeft een naam te verliezen. Dat is toch anders. Dan nog kan die de zaak proberen te sodemieteren, maar die kans is kleiner. En ja, ik ga dan kijken op internet, wat kan ik vinden en hoeveel waarde hecht ik daar dan aan? Nou, van de Bitpanda zie ik geen slechte dingen. Ik zeg, oh, nou, hier zou ik echt een rode vlag hangen. Maar ik zie wel dat het voor zeker degene die net begint met 1,49% vrij duur is. Iedere transactie is zo duur. En dat is maar net de vraag, hoeveel ga je doen en hoe groot zijn je transacties? Als jij gewend bent om met 10.000 euro posities in te nemen, ja, dan is 1,49% is wel heel erg duur. Maar als jij werkt met 200 euro posities, ja, dat is zo gek niet. Want er zijn er zat brokers die dan met een vast bedrag werken van 5 euro. Ja, hoeveel is dat dan? Nou, denk eraan, ga maar na. Dus dan is het even heel anders. Dus het is ook maar, waar ben je mee bezig? Hoe groot ben je erin bezig? En ja, er zijn zatbeleggers die beleggen met 100, 200 euro per transactie als ze in crypto's bezig zijn. Hey, helemaal goed. Iedereen moet klein beginnen, hoor. Alleen ik ben dan zelf dat ik werk met ja, zeg maar vaak een 5000 euro of dollar positie waar ik standaard in zit. En ja, dan is 1,49% is iets te veel. Nou, dan zou je nog kunnen kiezen om de pro-versie te nemen. En dan ben je een eerste abonnement kwijt. Maar dat kan alleen maar als je dus heel actief gaat zijn. Kortom, ja, je zal ook zelf onderzoek moeten doen. En ik ben nog geen affiliate van Bitpanda. Misschien ga ik er worden, misschien ook niet. Ik heb daar nog geen tijd aan besteed. Maar ik denk wel van, ja goed, ik zal in ieder geval die video even maken. Maar kan je dus niet zeggen van, wauw. Dit is de broker die je moet hebben. Want ja, dat is gewoon ontzettend lastig om die te vinden, omdat iedereen anders is. Nou, heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Vond je het een geschikte video? Geef dan een like. En zie ik jou hopelijk volgende keer. Houdoe.